Als je nu zit te puzzelen met dat hele programmaboekje, je kunt echt kijken van, oh, ik ga nu inderdaad naar de Grote Markt en dan loop ik nog een stukje door en dan staat er opeens iets tussen waarvan je dacht, dat hadden ze vorig jaar nog niet. Dus dat vergt natuurlijk nader onderzoek en dat doet Joyce Witte. Het is voor het eerst dat hier langs de haven de jazzboulevard is. Wist u dat? Nee, dat wist ik niet. Nee. Ik kom niet zo vaak hier op de jazz, dus wel in de Bos in Eindhoven, maar niet hier. Nee. Nou, het is zo dat er nu langs de haven voor het eerst ook verschillende podia zijn. Met het idee van, daar begint eigenlijk Breda, dus dat is mooi als hier ook wat is. Kunt u dat begrijpen zo? Ja, het ziet er leuk uit, dus zeker met dit weer, hè. Nee, is perfect. Ja, ik vind het heel fijn, want het is al hartstikke druk overal. Hier vonden we net nog een plekje. Maar ik vind het helemaal geweldig. Het mag voor mij nog groter worden. We staan hier bij het podium van de Botanist. Voor het eerst dit jaar hier een podium. Hoe is dat zo gekomen? Voor het eerst inderdaad. Wij zitten hier sinds 22 februari. Dus nog redelijk kort, 3 maanden nu. Gelijk de organisatie een bericht gestuurd van mochten jullie iets willen doen, dan staan wij daarvoor open. De organisatie was daar redelijk happig op. Ze wilden graag de jazzboulevard organiseren. Dus zo is het balletje gaan rollen. Het weer zit mee natuurlijk en we dachten vanuit Tilburg met de trein hier naartoe en we gaan eens even kijken. Zo zag je een stukje van Papa Dre's Dixie Paraders, onderdeel van dus die Jazz Boulevard. Een nieuw stukje om eigenlijk ook een beetje wat drukte uit de binnenstad te krijgen, zodat het al eerder, ja, dat je ook op een andere plek lekker van jazz kan genieten. Breda Nu.